Ja, het is echt van ons nu, ja. Het sluitstuk van een toch wel lange periode. Ja. Want even, jullie hebben de haven van Walshoorde overgenomen. Waarom moest dat gebeuren? Nou, het Rijk had de haven overtollig verklaard. En dat betekende dat het Rijk van de haven af wilde. Of in ieder geval wilde stoppen met de haven. En dan was de vraag, wat moet ermee gebeuren? Vanaf het eerste jaar was wel duidelijk, als we de haven voort wilden zetten, dat dat door de gemeente zou moeten gebeuren. Dat er geen andere opties waren. Wat moet er nou eigenlijk allemaal gebeuren hier in de haven? Nou, in ieder geval moet de haven opgeknapt worden. Er is veel achterstallig onderhoud. De kades moeten verstevigd worden, veilig worden gemaakt. Zowel in de getijdenhaven en hierachter in de industriehaven. En als dat allemaal gebeurd is, moet er ook nog een sanering van de bodem in de getijdenhaven gebeuren. Want daar zit nog vervuiling van lang geleden. U zei net tijdens uw toespraak ook, het was een project van de lange adem. Waar lag dat voornamelijk aan? Ja, aan mijn ongeduld, denk ik, ten eerste. Maar het is wel, ja, het vraagt ontzettend veel overleg. Besprekingen van wat er wel en niet kan. En ja, hoe ver de polstok van iedereen reikt, zal ik maar zeggen. Ja, en dan gaat daar gewoon best veel tijd overheen. En dan moet je ook kijken, ja, hoe is de staat? Dat moet onderzocht worden. Nou, die vervuiling is onderzocht. Er is nog gekeken naar bommen. Ja, hoe zit het juridisch? Dus al met al heeft dat best wel wat tijd gekost. Maar ik ben blij dat het binnen 3,5 jaar dan uiteindelijk is afgerond. En als je dan terugkijkt, lijkt het dan uiteindelijk voor een bestuur nog niet zo heel lang. U zei net ook een trotse wethouder. Ja, ik ben trots. Maar ik ben met name trots op de mensen die het mogelijk hebben gemaakt en iedereen die heeft meegewerkt. En hopelijk trots op een goede toekomst van de haven van Walshoorde.